Voor het eerst in de geschiedenis kiest Nederland een minister van gehandicaptenzaken. En dat is de hoogste tijd volgens Lucille Werner, want bijna 2 miljoen mensen in Nederland hebben een handicap. De minister is een influencer, debater, een gast in talkshows, een controleur en soms, Jan, dat helpt echt, een pain in the ass. Heel goed. Uit de vele aanmeldingen zijn inmiddels 6 kandidaten geselecteerd. Ze zitten midden in hun campagnestrijd en doen er alles aan om zich straks minister te mogen noemen. Ik ben Francis, zus van Abel, die meervoudig gehandicapt is. Ik heb al 2000 mensen met een beperking aan een mooie betaalde baan geholpen. Ik zie talenten waar andere mensen beperkingen zien. Ik vervul daarin graag een sleutelpositie. Een van mijn belangrijkste speerpunten is dat ik meer inclusieve speeltuinen wil. Stel je eens voor, je kind wordt geboren met een handicap. Dan wil je toch ook dat hij of zij opgroeit in een samenleving waar hij of zij eerlijke kansen kan krijgen? En ze zijn vandaag bij ons in de studio. Woehoe! Welkom allemaal. Ja. We komen zo bij jullie terug. Want jullie gaan een vlammend betoog, oftewel een elevator pitch houden om die nieuwe minister te worden. Hè? Zet hem op. Bereid je nog even voor. Ga ik nog even met Lucille praten. Lucille, dit is jouw initiatief in het kort. Ja. Wat is, want het is een project. Wat houdt het precies? Het is een project. Nou, het is sowieso een televisieprogramma. Hè. We gaan voor het eerst op 17 juni in Nederland een minister kiezen. Ja. Waarom ook niet? Hè. Dat is eigenlijk een hele goede methode, lijkt mij. Gezien de tafel ook weer vandaag. En één van deze 6 gaat dus deze minister worden. De minister die gaat bij Caro en Cervé ook echt aan de bak, een jaar lang, om te proberen zoveel mogelijk te doen voor deze doelgroep. Dus je moet je voorstellen, dit is een minister met een camera. Dus die kan ook echt gewoon videocontent maken en laten zien wat gaat er goed in dit land en wat kan er nog veel en veel beter. Ja. Maar het belangrijke is dat deze minister er is. Kijk, nu wordt er gezegd, ja, eigenlijk heeft ieder ministerie wel een beetje gehandicapte zaken onder zijn hoede. Ja, en daar zit bij mij dan het probleem. Het overal wel een beetje, dat maakt het niet urgent genoeg. En daarom dacht ik, waarom is er hier in Nederland geen ministerie van gehandicaptenzaken? En kiezen wij een minister om dit onderwerp gewoon top of mind te brengen in Nederland? Ja, want ik zei het al, 2 miljoen gehandicapten. Nou, misschien nog wel meer, Margriet. Ja. Die telling, ik geloof dat er al bijna 1 miljoen slechthorenden zijn. Het is een gigantisch aantal. Maar het is vreemd dat in Den Haag, waar het geborgd moet zijn, dat overal een beetje is. Nee, maar dat is dus ook het probleem. Ja. Maar dat heb je aangekaart en er is veel reactie op gekomen. Ja, geweldig. Er zijn 120 mensen die zich aan hebben gemeld. Iets meer zelfs. Maar sorry dat ik je ontbreek. Ja, sorry, maar ik ben te enthousiast. Ja, maar dat snap ik ook. Maar toch ben jij dit probleem aan het oplossen. Wat je natuurlijk niet erg vindt, maar uiteindelijk wil je natuurlijk dat in Den Haag niet een beetje overal, maar gewoon een stevige poot heeft. Ja. Omdat er zoveel mensen zijn die daarbij gebaat zijn. Maar reken maar dat dit programma hieraan gaat bijdragen en dat één van deze 6 dat ook daadwerkelijk gaat doen. Ja. Heb je al een beetje, want je bent nu ook wel half een politicus. He? Is dat zo? Ja. Nou, dat denk ik. Nou ja, ik denk dat zij. Nee, maar kijk, weet je wat het is? Maar heb je al een beetje geproefd dat daar oren naar is? Dat je iets in gang hebt gezet waardoor je daar zeker. Nee, maar weet je wat het ook is? Kijk, het leuke is, normaal gesproken bij een misverkiezing, wat ik eerder heb geïnitieerd, dan is het even bellen naar Jan-Peter Balken en de destijds of naar Mark Rutte van kom nou en kom nou die kroon op het hoofd van zo'n miszetten. En toen op een gegeven moment dacht ik, ik organiseer dit. En dan komen er ineens de telefoontjes naar jou toe. En dat is wel heel erg leuk, dat het nu andersom werkt. Zo ben ik ook bij Hugo de Jonge geweest. Nog niet zo heel erg lang geleden. En heb ook tegen hem gezegd, luister Hugo, even één ding. Je moet sowieso iets aan die schoenen van je gaan doen. Hè? Want we kennen hem allemaal als de minister met die leuke schoenen. Ja, want zo leuk zijn ze niet. Nou, sommige zijn best aardig. Maar ik zal je vertellen, Margriet, deze worden leuk. Want hij komt naar de show toe. Ja. Hij gaat in debat met deze 6. Ja. En ik heb ook tegen hem gezegd, doe iets aan die schoenen van je. Dus ik mag hopen dat hij druk bezig is met aardige schoenen die toch symboliseren dat hij affiniteit heeft met dit onderwerp en dat hij het nooit meer kijkt. Nou, dan ben ik benieuwd wat dat gaat opleveren. Ja. Het gaat allemaal om de nieuwe minister. Dit zijn de 6 kandidaten. Dit zijn de 6. Nou, kijk nou toch. We gaan even naar ze toe. Jullie hebben allemaal een pitch van 30 seconden. Waarin jullie jezelf mogen presenteren. We zagen net al een beetje, maar hier gaat het ook echt om de inhoud, hè? En nou, eigenlijk moet je alles bedienen, dus het is een onmogelijk iets. Ik stel voor dat we beginnen. Je stelt jezelf even kort voor en dan beginnen we met jou, Boas.
Ja, dan beginnen we met mij. Ik ben dus Boas Perlman en mijn pitch ga ik zo meteen vertellen. Ik had een zwaar agressieve vorm van MS 6 jaar geleden. Dat is inmiddels 3 jaar gelukkig in remissie, maar ik heb nog steeds behoorlijke beperkingen. Ja, maar nu gaan we beginnen. Kijk eens achter mij. Gaan de liftdeuren open, want dit is de elevator pitch. En je hebt 30 seconden, ga je gang. Ze noemen mij wel eens een pionier of inspirator, dan wel een baanbreker. Maar bovenal ben ik ook gewoon maar een mens. Een mens net als ieder ander. Maar mijn leven is ook compleet anders geworden door mijn ziekte. En daarom kan ik als geen ander begrijpen hoe het is om te leven met een beperking, maar zeker ook zonder. En juist dat inzicht wil ik gebruiken om die twee werelden te verbinden. Zodat het ooit misschien heel normaal gaat worden om anders te mogen zijn. Binnen de tijd. We gaan direct door naar Frances. Je weet hoe, even voorstellen. En dan gaan we naar de elevator. Ja, ik ben Frances Vrijke, zus van een meervoudig beperkte broer. Vandaar dat ik meedoe. Ja. Zullen we beginnen? Doe maar. Daar gaat de lift. Kom op! Afgelopen maandag was ik bij het koor van mijn gehandicapte broer en daar verraste hij mij. Al 22 jaar kijk ik naar hem en langs zijn beperkingen, maar nog steeds verrast hij mij positief. Alles staat of valt met beeldvorming. Dat komt ook heel erg duidelijk naar voren in de gesprekken die ik heb gehad de afgelopen periode. Beeldvorming rond alle vormen van beperkingen zal een rode draad zijn in mijn ministerschap. Ik zit een beetje met toegeknepen billetjes, maar jij denkt, komt goed. Komt dit goed. Komt echt. Ja, so far so good. No worries. Rick. Ja. Jij bent. Ja, mijn naam is Rick Brink, 33 jaar. Ik kom uit Hardenberg en ik heb osteogenesis imperfecta. Dat is naast een heel moeilijk woord een bindweefselaandoening. Ja. Waardoor ik snel mijn botten breek en ook klein ben. Nou, Rick, ga je gang. Mijn naam is Rick Brink. En ik weet heel goed dat ieder mens beperkingen heeft en ook ieder mens talent. En mijn speerpunten zijn heel concreet. Voor alle mensen met een beperking. En dat zorgt ervoor dat we over een jaar. En niemand meer hoeft duidelijk te maken dat Nederland wel degelijk beter functioneert met een minister zoals ik. Dus stem daarom op 17 juni op Rick. Hey! Rick heeft zijn slogan ook al klaar. Ja. We gaan meteen door. Sandra. Ja, ik ben Sandra Balli, 37 jaar oud. Ik ben social entrepreneur, oprichter van Eet in het Donker restaurant, waar blinde mensen expert zijn. De dove gebarista's, de koffiebar waar jij in gebarentaal je koffie kan bestellen. En het talentenbureau specifiek. Ja. Zullen we de lift in? Ja, maar heb ik jullie nog even nodig? Ik wil allemaal twee vingers, pink en wijsvinger, armen zo en dit zo. Nou, kom in mijn pitch, kom, dat heb ik jullie even nodig. Moeten wij doen. Ja? Dat moeten wij doen? Ja. Okay. Pink, wijsvinger, armen en dit. Ja, we gaan hoor. Ja. We gaan de lift in. Er zijn gebrek aan talent in Nederland. Tegelijkertijd meer dan 50% van de mensen met een handicap werkloos thuis. En dat is, ja, doe maar mee, bullshit. Arbeidskracht nodig. Afgelopen 12 jaar meer dan 200 mensen duurzaam aan het werk geholpen. Het raakt mij dat er mensen langs de kant van de maatschappij zijn onnodig. Neem Sharon, doof. Was schoonmaker, nu consultant. Anders kijken, anders denken, anders doen. Thijs! Thijs, jongen, jij bent? Ik ben Thijs Lang, ik ben 21 jaar en ik heb een lichte vorm van cerebrale parese. Zullen we de lift in? En we gaan de lift in. Kom op! Ik heb er zin in. Zin om om fysieke en mentale drempels te beslechten. Ik heb zin om ervoor te zorgen dat doven een persconferentie kunnen volgen en blinden gewoon een bus kunnen vinden. Ik heb zin om voor iedereen te zorgen dat het weer goed gaat in Nederland. Stem op mij, iedereen erbij, Thijs. Van de 6 kandidaten en dat is Sven. Ga je gang, jongen. Ik ben Sven, ik ben 36 jaar. En als ik een beetje veel beweeg, het ligt niet aan uw tv. Ik ben spastisch. Ja,
Nou, so far so good. Ja, okay. Sven, we gaan de lift in. In Nederland doen we vaak spastisch over het laten meedoen van mensen met een beperking. Maar zo moeilijk is het niet. Het gaat om drive. Toen ik op de Mathielschool zat en in korte tijd zowel mijn beste vriend als het meisje waar ik verliefd op was, kwam me te overlijden en niet konden laten zien wat ze waard was, besloot ik om mijn leven in te richten om mensen wel de kans te geven om te laten zien wat ze waard zijn. Gewone, normale, leuke, betaalde banen en overal aan meedoen. Daar ga ik voor. Dus stem op Sven. Lucille, ontzettend bedankt. Ik wens je alle succes. Alle kandidaten, geweldig gedaan. Ik wens jullie succes. En als ja, een van jullie wordt het. En ik wens jullie toe dat je allemaal in het kabinet mag zitten dan. Tuurlijk, we gaan net zo lang door tot dat geregeld is. Op 17 juni om 8:15 op NPO 1 wordt de minister gekozen. Succes nogmaals allemaal. Dit was M. Een leuke avond. Morgen een nieuwe.